Wat heeft Rob de Nijs met Vincent? Een camera? Nee, we zijn al heel lang bevriend. Het is een bijzonder, en dat staat bij mij op de eerste plaats, een bijzonder aardige man. Die altijd voor je klaar staat. We zijn tegenwoordig met een lantaarntje te zoeken. En dan vind je ze nog niet. En het is met name een eminent technicus ook. En dat was de eerste hoedanigheid waarin ik hem heb leren kennen. Namelijk als technicus voor mij. Hij neemt altijd de stem op. Als hij niet kan, heb ik een probleem. Ja, en eigenlijk aldoende kwam hij af en toe heel bescheiden, want dat is hij ook. Ik ben nu ook een beetje bezig en dan liet hij iets horen. Ik zeg, wauw man, dat is hartstikke goed. En dat deed hij dan heel stiekem in zijn eigen studiootje. Tot op een gegeven moment had hij een single uit, dat hij toch mensen weten te interesseren. En die heb ik hem uitgereikt, dat is inmiddels ook alweer een paar jaar geleden in het Hilton. En hij is doorgegaan, werd steeds populairder in Brabant met name. Tot op een gegeven moment iemand zei van je moet maar een heel album maken. Dat heeft hij gedaan en dat mocht ik vanmiddag, en dat is deze. Een leven lang verliefd. Ik zei het net al, voor mij geschreven. Mocht ik aan hem overhandigen. Er komt er een prachtig mooi nieuw album uit met chansons en een single met Julian Clerc over wereldsterren gesproken. Over? Wereldsterren gesproken. Maar Willeke Alberti is ook een wereldster, alleen de mensen weten het niet. En Willeke gaat ook een duet met me doen. Ik bedoel, wij hebben natuurlijk, en dat is een keuze van onszelf geweest, altijd in het Nederlands gezongen. Maar dat beperkt je ook in je succes. Ik bedoel, als je Engels zingt of Duits of whatever, of Frans, dan heb je meteen een veel grotere markt. Mijn allereerste album stond vol met ballads, dus, en toen was ik 19. Dus ik denk niet dat dat veel... Ik heb altijd 70 jaren, 80 jaren, ook hits. Het werd zomer, alles wat ademt. Noem ze op, het zijn allemaal ballads geweest. Ik hou van ballads. Ik hou ook van de ballads die Vincent zingt op zijn plaat. Ik vind dat de stem daar altijd het mooiste in uitkomt. En dus dat heeft niks met mijn leeftijd te maken. Het is wel zo dat ik door wat ik heb meegemaakt in mijn leven, vallen en opstaan, verdriet, geluk, veel beter bepaalde dingen kan zingen. Met veel meer, dat mensen ook geraakt worden.